welke maatschappijvisie en welke mensvisie op ja zit en welke mensvisie en maatschappijvisie op nee zit, dan weten we dat de aasgieren en de hyena's, die staan al klaar aan de ja-kant. Ja? Dat zijn de gieren, dat zijn de rupsen, dat zijn de piekjes. De piekjes hebben dat ooit of zo. Nou, de nación niet, meneer, kita wel alternatieven. Vindt er binnen een nación niet zien alternatieven om boterham te koken? 1,7 miljard, de schulden zijn gesaneerd, maar binnen hun begroting gaan ze niet aan de prioriteit geven. Nos is een nog tot een wake-up call. De punten wat er gaat veranderen als het ja wordt en wat zijn de punten wat er gebeurt als het nee wordt. En op basis daarvan kunnen wij een beslissing maken van wat het beste is. Humana las dos sombrinas juntos, si está juntos, después de elección, Miranda. Dank. Ziet de meerderheid, dat is een kleine meerderheid die een keer hakken over de sloot, maar nee, maar bisa kaba ding Koran, si man capaz, maar bisa het zal hakken over de sloot zijn, dus niet goed horen ze dan dat correcto, maar neem het mira hoor, zo award kita ongeveer 65% award contact, hakken over de sloot, ziet dat zie. Nós temos que ver com nossa cidade, com outro, sobre como você está, o show está muito chiquito, para nós ter uma verdeeldheid in nossa comunidade. Vooral, ja, tá momento, mas principalmente momento, mas importante mesmo de história de Corsou e também de Antillas. Com nós também seguir com o outro, então com você está, nós temos que bater cabeça com o outro. Então também está dentro do reino holandês também é um sinal para o político não holandês também com não também deal com nós dentro do futuro. Então você me avisa por a legislação não te ajuda nem aqui na Holanda nem na Kosovo. Então me espera essa aquilo tá um sinal. Da Deus só nós temos que pôr nós diante para educar nós, para nós para inspirar-nos com nossa saúde. Foi de coisa aqui, permitir esperança que tu reina tá queda cool, então tu reina tá queda positivo para todo, para bem-estar de Korsou e vooral para tu reina que ainda me stage. Entre nós, que também passa agora que Rádio Hoyer chama nós, está contra nós, para nossa opinião, do que não está vivo direto, está seguindo o que está passando em Nana Kosovo, mirando o resultado e o conteúdo de urna nante, que agora aqui, então, é pergunta de Nanta, que também passa amanhã, que dado momento, o resultado também é 50-50%. Quack, de nós banda, nós está bisa, chonan, nós está adulto, no gente não a gana, a mita hasta trebe de bisa, que no momento que tem 50-50%, tá dois perdedores. Não gente gana. Dar momento que você vai sinta como adulto na mesa e bangwa com nós está seguindo, mita bola repetir cada dia mita bisa coisa. Dado momento nós está adulto chonan, nós temos que buscar a common ground, é coisa que nós temos comum. Uma coisa mais importante comum que nós temos agora aqui, está nos dois islas. A você nos vai brincar que isla, tudo esse vai guardar usar contra nós.
Si nós não formamos uma união, para nós bem juntos, lubida. É também wordo usar contra nós. Então, não lubida. Você também tem comentário, pergunta como é que a Holanda também é assim. Lá não seja franco. Holanda sinta guarda riba nós a work para mandar sangue para nós. Não tem mais sangue aqui na Holanda para combater na crise econômica que nós temos. Shonang bang, etc. A mim te chama atualmente tour partido político na Kosovo. Seja como está pro ou contra, sim ou não. Mayama ainda drumi, lanta mayama ainda como adulto, lá tu cos bate na cabeça, chama outro como adulto, invitar outro, vai desayunar, vai lunch junto, e vão wak com nos por luta para nos isla, kuta Kosovo. Maar ik denk, van de uitslag bedoel je? 50-50. Não tem que levar a restritiva do passaporte. 52%. Como também era o resultado, o que nós pensa que sim, a Gana é batalha que não, e mesmo mirando que sim também de lá, porque o seguro me quer que o sim saia vitorioso. Me quer que o sim saia 6-7% no máximo, não. Ele pode buscar um voto e 740 se sabe. A notícia analisada aqui na Bárbara. Want het signaal die natuurlijk vanavond is gegeven, of voor ons vanochtend is gegeven, is dat de twee partijen met elkaar aan tafel moeten gaan zitten. En dat zal consequenties hebben voor de verkiezingen van volgend jaar. En het is een signaal naar de Antilliaanse politiek, maar het is ook een signaal naar de Nederlandse politiek. En wat dit voor consequenties hebben voor de toekomst, hoe wij ons gaan opstellen. In de dialoog met de verschillende organisaties, met de verschillende politici op de Nederlandse Antillen en Aruba. En ik denk dat nu de handreikingen, zowel vanuit de Antillen naar Nederland en de handreikingen vanuit Nederland naar de Antillen, dat die helder moeten zijn. Want het volk heeft gesproken en als het volk heeft gesproken, dan horen wij dat te respecteren in een democratie. Ik begrijp dat nu de staatkundige vernieuwingen in volle vaart doorgaan. De staatkundige vernieuwingen die gaan nu door, maar het betekent wel dat we in ieder geval de gevolgen van wat er nu zich heeft afgespeeld, betekent wel dat we ons goed moeten beraden hoe verder met de tweespalt binnen de samenleving. En dat baart mij zorgen dat dat goed moet worden begeleid. Ik denk dat OCAN of Vereniging Antilliaans Netwerk en MAP in Nederland, de Antilliaanse gemeenschap in Nederland en eventueel ook daar misschien wel een handreiking kunnen doen. En wij... Kortom, u zegt eigenlijk dat er bij de invulling van die staatskundige vernieuwingen misschien wel een soort rekening mee wordt gehouden dat er zoveel nee-stemmers ook waren. Er waren nee-stemmers, maar dat heeft natuurlijk te maken met de polarisatie. U zal niet vergeten, u zal ook zien dat bij de verkiezingen die we binnenkort in Nederland zullen hebben, bij de Europese verkiezingen, door de polarisatie, er een hele andere misschien verhouding zal gaan plaatsvinden dan wat er nu bijvoorbeeld in de Kamer qua stemgedrag aanwezig is. En zo is het. Mensen, gaan jullie aan tafel zitten, doe het samen. Dat is de enige manier dat je een resultaat zal boeken. Het verschil is veel te klein. Was het, zoals ik zei, 70-30 of 60-40, dan moet je schikken. Nu is het veel te klein. Je moet aan tafel gaan zitten. Ik noemde het 2 verliezers. Ik blijf erbij staan. 2 verliezers samen aan tafel gaan zitten, kunnen 1 winnaar. Als de Nederlandse parlementariërs bijvoorbeeld denken dat ze beleid voeren wat dat de Antillianen op de Curaçaoenaars, als dat het beleid is waarbij je bezig bent mensen, als de mensen te scherp geslepen worden, dan beïnvloed je ook je Nederlandse samenleving. Ik denk dat we dat met elkaar heel duidelijk hebben nu.